Voor het eerst zo'n tieren stierde weer eens een riege voor de kassa. Maar zelfs de laatste vaststelling van theater rekken net uitverkocht. In Kolm en omkreten is dat correct het probleem. Er is te min belangstelling voor theater, cabaret en muziek. Het gaat erom dat er mensen moeten komen en als ze niet komen dan moet je een keer stoppen. En hoe is dat dan om de laatste keer de kaartjes te verkopen? Ja, een beetje een emotioneel moment wel, want we weten dat dit de laatste keer is. En we vinden het heel leuk dat mensen enthousiast hier binnenkomen en graag bij de voorstelling willen zijn. En we weten, ja, nu is het voorbij. Dus het is heel jammer. De programmacommissie zette in 1973 uiteen. Grote namen als Bert Visser en Herman Vinkers kwamen naar Kolm. En theater wie altijd van de partij. Ja, jong, ik kom hier al 32 jaar in Kolm. En Kolm is voor mij, want ik weet niet wie het gaat, het is altijd een heel lang rijden. Maar ik denk, ja, we gaan wel ergens heen. Want er is altijd de commissie, we krijgen hier altijd blom. We krijgen hier altijd een slokje in oor en dus het is altijd een feestje. Theater zette juist met het geheim van de kanselier een punt achter een culturele periode in Kolm. Er zitten zo'n 100 mensen in de zaal, 4 keer zo volle als gewoon wij. Ik vind wel dat het een heel mooi afscheid is. Het is ook een waardig afscheid. Wij laten geen onbetaalde rekeningen achter. We hebben ruzie met niemand. En gelukkig is het vanavond, maar dat hadden we ook niet anders verwacht, een fantastische voorstelling geworden. Een hele mooie zaal. En daar kijken we echt met een ontzettend goed gevoel op terug. Het is heel jammer voor deze regio dat dit het einde is. Dat vind ik griezelig spijtig dat dat zo is. En waar zie je nou heen? Ja, dat weten we nog net. Als we het voorstellen met de soms de Drachten of de Ljouwert. Dokkum is misschien nog de eerste dichtbij, we misschien herkennen.